Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Door fjouwer alweer van de campagne voor de Frieske Top 100. En Sjöder, het is prachtig waar. De zinnen begint te skienen als Iris Kroes bij u is. Mooi hart, er in de hart. Ja, hier stond hij net, mijn naam Geert. Oh mijn god. Nou, die hart komt, jongen, die hart komt. Het komt helemaal kleren. We doeken weer op, wat je net verwacht je. En we jongen als kliesters. Ondertussen bleef stemmen voor de Frieske Top 100, friesketop100.nl. En ik zou zeggen, een protte Willem maar weer. De Frieske Top 100. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, dit is even schrikken, hè? Ja, ik ben op zoek naar Aniek en Wessel de Vries. Ja, dat zijn wij. Dat ben jij? Ja. Jij bent Wessel? Ja, klopt. Wessel? Nee, we hebben de schoonmoeder op bezoek. Je schoonmoeder op bezoek? Ja. Voor 9 uur je schoonmoeder op bezoek? Ja, dat is verschrikkelijk. Ja, heb ik nog ja tegen gezegd. Verschrikkelijk, ja. Dat jij zegt? Wij, ik zal even kwart uur lezen. Wij zijn wandelen de campagne voor de Frieske Top 100. Griet Wiersma, De Hoenekop, Pieter Wilkes, Iris Kroes, Vocal Roses Marcel Smit. en Green Torsk. Ik heb dit nog gezien weer, Pieter Wilkes. Pieter Wilkes, juist er, ja. Ja, Pieter weer, geweldig. Ja. En te laat, zoals altijd, maar dat ben we wel gewend. Ja, je met je thuisconcert. En ik toch van de band waar jonge lui die hebben net in zijn thuis een huiskamer. Want zij wen je dus tijdelijk hier in het vakantiehuisje. Ja. Omdat ze een huis kocht haar in Noordwouden, maar dat is nog net klaar. En de reden dat ze dat huis kocht haar, dat is eigenlijk de reden dat ik hun opjoen ha. Nou, zij wennen in Renkum, in de buurt van Wessels in Ouders. En beide ouderen zijn vorig jaar binnen 4 weken naar elkaar verstoren. Ze Wie is dat, joh? nog maar 62 jaar. Eerst Wessels in Mem, die is een jaar ziek geweest. En dat wisten we dus, dat die de sterren zoe. Maar vlak na dat overlijden, binnen 4 weken, wie de huid van Wessel is in elkaar zakt in de tuin. En die is onverwacht stoorn. Beide hier een eigen bedrijf. En deze twee, die hebben die bedrijven helemaal afwikkelen matten. En die hebben gewoon een jaar lang alleen nog maar ontregelen in West. En toen wie dat kleren, en toen dacht ze, ja, nou hebben we eigenlijk helemaal net meer familie in de buurt wonen. En toen hebben ze betocht om maar weer naar deze familie in Friesland te komen. Dus voor u is het heel leuk dat ze weer dichtbij wonen, maar de reden is wel heel triest. Ik trek ook alle opmerkingen die ik oers kwam met hem op visite van de koffie. Trek ik ogenblikkelijk in al. Nou, dat was altijd oppassen. Ja. Wat een verhaal, man. Wessel, nou ja, wat maakt je derk op zezen? Dan stort je wereld toch in? Ja, dat klopt. Ja, dat klopt. Het is verschrikkelijk. Ja, verwacht je niet. En het is, maar het staat alles op zijn kop. Maar dan komt er dus het moment dat je toch besluit, dan maar naar Friesland. Ja, dat kriebelde bij mij wel al langer. Ik miste mijn ouders natuurlijk wel. Ja, je moest het altijd heel erg plannen, hè? Nou, dan hebben wij voor Jim een aardige verrassing, denk ik toch wel. Ja, ik ben ook heel benieuwd. Wat zeg je? Gewoon Bram? Op de fiets naar Harkema. Gewoon Bram? Nee, dan moet ik over daar even heen zien en dan komt er straks een mevrouw om de hoek. Het is een mevrouw, dat verklap ik alvast. Het is dus niet Bram. Ossagrana en niet van. Maar zij is hem. Oh mijn god! Ziet ze er mooi uit. Wow! Nou, hallo! Wat is dit dan? Ja, gekkigheid. Maar waar is de harp, zou ik Juist. zeggen? Waar is de harp hier? Waar is de harp? Ja, die moet ik nog even uit de auto halen, want dat was hier allemaal een verrassing natuurlijk. Ja. Dus die staat hier. Uiteraard heb ik hem mee, jazeker. Jazeker, die rolt eigenlijk altijd met me mee, dus die halen we zo even op. We doggen de top 100 hit van Iris, om maar eens te beginnen. En ze zit er heel klaar voor. Iris Kroes vanuit Noordwolde, live op de radio. Mooi thuis. Rena ziekje, werd ik in een ziel. Vielen, dat ik hoe wel wezen wil. Rena ziekje, werd ik in een ziel. Vielen, dat ik hoe wel wezen wil. Maar altijd werd dus komen zien. Dat ik hoe wel wezen wil.
dat ik al wil wezen voor. Maar altijd werd thuis in het vakantiehuis, hier in Noordwolde, komen zien. Nou, ik zag een oproepje voorbij komen op Facebook en ik weet niet of ik de naam al mag noemen van wie. Nee. En die gingen dus in het kader van de Friese Top 100 deze week allemaal op huis bezoeken en een huisconcert geven. Ja. En dat was toevallig op 16 november. En Dat is toch wel een bijzondere datum. bijzondere datum, want mijn vader was anders jarig geweest. Ja. Ik zei, we komen toch allemaal hier op de koffie en de familie die is er. En dat leek mij gewoon een hele mooie gelegenheid om daar even bij stil te staan. Nou, dat bleef toch een. Mag ik vragen hoe lang het lien is dat die man verstoord is? 7 jaar. 7 jaar. Ja, en dat bleef toch een bijzondere datum. Ja, zeker. Toch? Ja. Nee, nou, gewoon dat eraan gedacht wordt. Dus hartstikke mooi dag. Dat is mooi, want dan komt de familie ieder jaar op 16 november. Er Dan komen altijd wel een aantal hoor, ja. hij is nou wat meer regelen. Nu is het iets meer dan anders, ja. Moest even komen, kom even bij me. Kom even bij mij. Sje. Zie wat Nou, hartstikke leuk. Zie wat er aankomt. Nou, prachtig. En nou, het is de bedoeling dat we hier gewoon boetensteen blijven. We komen er net in, Joert. Oh, dat was. Jannie zit klaar. Jannie is klaar voor? Ja. Karen is klaar voor? Ben je met al jij klaar voor? Dan is hier voor het eerst in deze huiskamer van de morgen. Hier is Kroes bij Vuur in mij. Ik goe net meer om die en ik denk net meer om die. Bist er net meer. Wie is het vuur in mij? Het is nou echt voorbij. Nou kan ik opnieuw beginnen. Ik voel me net alleen, want ik voel net. Nee, ik denk net meer aan die. Want ik voel net. Nee, ik denk net meer aan die. Ja, ik ben hier Hinne Stewart eigenlijk. Ik ben hier Hinne Stewart. Ik heb net zelf uitgevonden, ben weer Hinne Stewart. Heb je toch enig idee terug waar? Ik denk Rina. Nou, ik zeg het voorbij komen op de televisie en toen moest ik voort aan Jem denken. Want Jem kan wel een beetje een opkikkertje broeken. Want Jem had al 4 weer, nou, bijna geen contact met mijn enige zoon, schoondochter en de lietse bensjes. En elke heid met een paar en beppen weet hoe sfeer dat is. Dus ik dacht, misschien is dit een beetje een lichtpuntje. En Jem doet verschrikkelijk je best. Ja, dankjewel. Wat hoorst? Iris heb ik zo een paar keer gezien. Hallo. Oh. Ja, ik heb de televisie op het aanrecht staan. Ik denk, kwart over 1 komt Iris nog even zien. Ik had er even weten, waar wennen die zoon? Ja, hè? In Jouden, oh, is vlakbij dus. Ja, Dus hoor. het zou wezen kunnen dat hij dit, wat wij nou, had ik nou naar hem spreek. Ik zei, jongen, denk er nog eens goed naar. Hij is maar één mem, is maar één huid. Kist ik gewoon zeggen van, kom op Cees, we stappen even door de conflicten heen en we nemen de bandjes mee. En we maken het weer wat leuk met elkaar. Ja. Hè, zoiets. Ja. Ja. Je moet altijd hoop houden. Hoop houden. Ja. Ik hoor hoop, ja. De hartstocht. Kaarten sturen aan de kindjes. And we know we're in league when we're holding on to each other. Harmony, you and me, living in a world surrounded by water. Else day nemen wij het mee. Oh, us lang, us biening, de ieder oer. Lid us nog maar die mieskip vieren. Else niet erbij. Een mooie toekomst voor die en mij. Hand in hand, al
said, living in a world surrounded by water. En dat wie de fjouwer van de campagne voor de Frieske Top 100. De dagen vliegen u door de vingers. Maar we hier weer een bijzondere dag hier. Dus. Een hele bijzondere dag. Ja, heel gevarieerd. Ik mooi volle wenkamers. Superleuk. Superleuk, Ja. dat is het. Morgen ben we er weer, dag 5. Dan geven we op een pad met Marcel Smit. Ondertussen bleef stemmen op de Frieske Top 100. En wij zeggen... Omroep Friesland, de Frieske Top 100.